We zijn in het prachtige Limburg. Prachtig landschap en we zijn op een heel bijzonder punt met Hein Simons. Ja, precies. We zijn op het hoogste punt van Nederland. 322,5 meter hoog zijn we. Ja. Wat staat dat boven? Boven AP, Amsterdam Spijl, hè? Zou dat zo zijn? Ja? Volgens mij wel. Ik ken deze stenen uit de schoolboekjes van vroeger. Heb je gelezen? Ja, ik kom natuurlijk uit een heel ander deel van Nederland. Maar dit is echt wel jouw wereld. Ja, hier hier woon ik in de buurt, dat klopt. Hier heb ik gewoond, dus ook in Nederland. Niet zo ver van hier. Ja. Dus ongeveer 20 kilometer van hier kun je zeggen. Dus als wij hier op het hoogste punt van Nederland zitten en wij kunnen hier het dal inkijken, kunnen we je huis dan zien? Bij wijze van? We kunnen dat proberen. Hier staat een heel hoge en grote toren. Ja, dat mogen ze me nou weer uitleggen, want dat is dan het hoogste punt van Nederland. Maar er staat wel weer een toren die nog hoger is. Hoeveel hoger maar is? ze bedoelen waarschijnlijk de grond, hè? De normale grond. En daar hebben ze die toren op staan. En van die toren uit kun je dus alle 3 landen zien straks. Okay, ja. Dat ga ik even laten zien. Kijk, daar staat een grenssteen. Dus volgens mij gaan we hier een denkbeeldige grens over. Is hier nog Nederland? Volgens mij ook, ja. Waar komen we dan nu terecht? Nou, ik zou zeggen, dan zijn we bijna in België. Oké, nou. En daar gaat het dus naar Duitsland. Oké, nou, we gaan in de toren kijken. Okay. Mogen wij binnen? Oké. Jij kent iedereen hier natuurlijk, hè? Ja, ik ken wel veel mensen hier. Kom je hier vaak trouwens? Veel met cameramensen en met mediamensen wel, ja. Als je als kind in een sprookjesboek leest, la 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 la. Elk verhaal is een droom en een feest, la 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 la. Mooi zijn de sprookjes uit vroegere tijd, maar de helden van toen verloren de strijd, want die tijd is voorgoed voorbij. Mooi zijn de sprookjes, ik lees ze zo graag, waar het sprookje is uit, wil leven vandaag, want die tijd is voorgoed voorbij. Stoer was de ridder en hij had succes, la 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 la. Bij het gevecht om de knapste prinses, la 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 la. Mooi zijn de sprookjes uit vroegere tijd, maar de helden van toen verloren de strijd, want die tijd is voorgoed voorbij. Mooi zijn de sprookjes, ik lees ze zo graag, maar het sprookje is uit, wil leven vandaag, want die tijd is voorgoed voorbij. Maar ook al raak je dat sprookjesboek kwijt, la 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 la. Dromen blijven er nu en altijd, la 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 la. La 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 Shoo-ah. Shoo-shoo-ah, baby. Shoo-ah. Yeah, yeah, yeah. Shoo-shoo-be-doo. Nou Hein, 322,5 meter was het. Plus nog een aantal meter, want we staan hier op een hele hoge toren. En het drielandenpunt. Vertel het maar, waar kijken we nu naar uit? Ik denk dat we beginnen met Duitsland. Dat is dus Duitsland, het Duitse gedeelte. Daarachter, ik weet niet of je het precies kunt zien, omdat het vandaag een beetje heilig is. Daarachter is het klinicum van Aken. Ja? Dus dat is Duitsland. En dan moeten we natuurlijk veranderen en draaien. Nu gaan we eventjes naar België. Beetje omdraaien en daar is België. Kunnen we je huis zien, Hein? Nou, je zou het kunnen zien, maar ik denk dat je het met de camera niet ziet, omdat het gewoon te ver weg is nog. Maar je zou het kunnen zien. Wat vind je zo fijn aan dit gebied? Nou, wat ik gewoon fijn vind is echt dat het zo'n beetje met elkaar is. En goed, dat is een beetje rivaliteit als voetballen is. Maar anders,
ja, is het gewoon leuk. Hier heb je dus ook veel gezinnen, of een Belg trouwt met een Nederlandse vrouw of andersom, of met een Duitse. Of mijn vroege vrouw was ook Duitse, dus ja, heel leuk. En heel internationaal. En alle clichés zijn ook waar, de Bourgondiërs, het gezellige, rustige leven. Ik mag dat wel bij de Belgen. Die gaan graag uit, geven geld uit voor het eten. Dus ja, ik vind het wel leuk om hier te wonen. Dus je woont hier graag? Moest alleen niet zo koud zijn, maar ja, dat is overal zo. Ich sing ein Lied für dich, ein kleines Lied für dich. Sing es froh in den Tag hinein. Jedes Wort, es soll dir sagen, ich hab dich lieb, nur dich allein. Ich sing ein Lied für dich, wenn hell der Himmel lacht und wir froh und so glücklich sind. Denn so schnell ziehen dunkle Wolken und schnell verweht ein Lied im Wind. Was kommen mag, was auch geschieht, stets klingt für dich mein kleines Lied. La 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 la, la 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 la. Jeden Tag sing ich es aufs Neu. Wenn die Jahre auch vergehen, mein kleines Lied, es bleibt dir treu. Ich sing ein Lied für dich, ein kleines Lied für dich. Sing es froh in den Tag hinein. Jedes Wort, es soll dir sagen, ich hab dich lieb, nur dich allein. Jedes Wort, es soll dir sagen, ich hab dich lieb, nur dich allein. Nou, het was buiten een beetje frisjes, een beetje heilig. Dus we hebben lekker een plekje bij het haardvuur opgezocht. Ja, dat is mooi hè? Ja. Hein, maar even het klassieke verhaal door. Want ja, jij bent het schoolvoorbeeld van een kindsterretje, zoals dat met een vreselijke term heet. Maar inmiddels zijn we wel zo'n 60 jaar verder. En ja, het is allemaal hier begonnen, in Limburg. Ja. De nachtegaal van Blijerheide werd je altijd genoemd. Maar eigenlijk, jouw echte jeugd was in Eigelshoven. Om het helemaal opnieuw te vertellen is dus, geboren ben ik in Heerlen, in de voetvrouwenschool. Toen hebben we gewoond in Eigelshoven. En toen hebben we gewoond in Blijerheide. Ja, en nu woon ik sinds 50 jaar in België. Ja, dat klopt. 50 jaar in België. Ja. Maar even helemaal terug naar die kinderjaren. Zeg je Limburg, dan zeg je de mijnen. Mijn vader was dus mijnwerker en die zat in het overige... heeft hij op 2 mijnen gewerkt, op de Oranje en op de Prins Hendrik in Brunsum. En hoe was dat thuis? Elke avond kwam er zo'n pikzwarte man thuis.
Nou nee, die kleden zich dus daar om en ja, die gingen dus daar ook onder de douche. Dus zo heel zwart was die niet, maar het is natuurlijk zo, als je onderin zit in de mijn, dan ben je stoffig. En hij is ook wegens stoflongen later gepensioneerd. En dat was ongeveer toen ik begon met het zingen en ik ja, veel geld verdiende. Ja, toen stopte hij, toen werd hij dus afgekeurd. Nou, je vader werd dus afgekeurd en inmiddels was er ook een café begonnen in Huize Simmons. Ja, dat was ook eigenlijk zo een beetje het begin van mijn carrière. In die café stond een jukebox toen en ja, liedjes die ik leuk vond, die zong ik toen mee. Ik zong toen al het liedje Mama. Wat veel mensen niet weten is dus dat Mama een oeroud Italiaans liedje is. En grote tenoren hebben dat voor mij gezongen. Benjamin Gigli, Caruso en noem maar op. En dat zong toen Robertino en dat zong ik mee, dat liedje. Mamma soltanto felice, vive lontano perché mamma, solo per te la mia canzone. En later ben ik daarmee ook naar een talentenjacht heen gegaan, met mijn moeder overigens. Omdat mijn vader toen meende, het was een beetje nog de Beatles-era en Rolling Stones. Ik heb geen kans met dat liedje. En mijn moeder zei, als jij het leuk vindt, ga ik met jou daarheen. Gelukkig is ze met me daarheen gegaan. Ik won dat toen ook, die talentenjacht, die in Schaarsberg was, dus in de buurt van Heerlen wederom. En ja, ik won die en er zat toen een meneer die Ali Kleingeld tipte en zei, daar moet je eens heen gaan, dat is een jongen met een leuke stem, ga die eens luisteren. En zo is het allemaal begonnen. Toen nam ik in Nederland Mama op en een half jaar, 3/4 jaar later in Duitsland Mama op zijn Duits. En het werd in beide landen een groot succes. Doch nicht um deinen Jungen weinen, Mama, einst wird das Schicksal wieder uns vereinen. Ich werde es nie vergessen, was ich an dir hab besessen, dass es auf Erden nur eine gibt, die mich so heiß hat geliebt. Doch nicht um deinen Jungen weinen, Mama, einst wird das Schicksal wieder uns vereinen. Ich werde es nie vergessen, was ich an dir habe besessen, dass es auf Erden nur eine gibt, die mich so heiß hat geliebt. Bringt das Leben mir Kummer und Schmerz, dann denk ich nur an dich. Es betet ja für mich, oh Mama, dein Herz. Mama, Mama. Hoe verklaar je dat onwaarschijnlijk grote succes van het liedje Mama? Nou, ik denk dat het was een compositie van meerdere dingen. Die kleine jongen die dat zingt, ik denk dat ik dat zonder overschatting mag zeggen, die een geweldige stem had toen, die dat liedje zong. En ja, het was ook zo'n beetje zo'n woelige tijd toen, zo'n beetje opstand van de jeugd tegenover het establishment. En ja,
ik was toen zo'n beetje de tegenpool van dat alles. En ik denk de tijd, de stem en ja, dat was het zo'n beetje wat het succes uitmaakte. In het begin was het ja, gewoon heel leuk en ik wou het graag doen. En mijn ouders die ondersteunden dat. En later kwam natuurlijk bij dat je dus ook ging denken en ja, daar wordt veel geld mee verdiend en dit en dat. Maar in het begin was het gewoon eerst leuk en dat ik dat mocht doen. En je vindt het natuurlijk ook als kind mooi als die mensen het allemaal prachtig vinden. Je staat op een bühne en de mensen applaudisseren. Ik trad in hallen op van 10.000, 15.000 mensen. Die kwamen extra dus voor mij en zo. Dat was gewoon geweldig. Kon je een beetje met je beide benen op de grond blijven staan? Lukte dat? Nou, ik kom uit een normale familie en er werd thuis niet alles omgegooid en opeens kreeg ik 2, 3 eieren 's morgens bij het ontbijt en mijn zus en mijn broer maar eentje. Dus nee, het ging gewoon, ons normale leven ging gewoon door. En ik moest toen ook nog naar school dus. Ja, en had mijn vriendjes daar en dit en dat. En het was echt zo, zoals gezegd, ik vond het fantastisch leuk om te doen, maar ik wist eigenlijk heel in het begin nog niet wat dat allemaal teweeg bracht. Es war einmal ein kleines Bübchen, das bettelte so wundersüß. Mamachi, schenke mir ein Pferdchen wär mein Paradies. Darauf bekam der kleine Mann ein Schimmelpaar aus Marzipan. Die sieht an, weint und spricht, solche Pferde wollt ich nicht. Mamachi, schenke mir ein Pferdchen wär mein Paradies. Mamachi, solche Pferde wollt ich nicht. Und es vergingen viele Jahre und aus dem Knaben ward ein Mann. Da eines Tages vor dem Tore, da hielt ein herrliches Gespann. Vor einer Prunkkalesche standen 4 Pferde reich geschmückt und schön. Die holten ihm sein liebes Mütterlein, da fiel ihm seine Jugend ein. Mamachi, schenke mir ein Pferdchen wär mein Paradies. Mamachi, Trauerpferde wollt ich nicht. Was dat allemaal nog een beetje te combineren? Want je was natuurlijk een hype in heel Nederland. Een hype die volgens mij nooit weer zo groot geweest is bij iemand. Aan de ene kant dat artiestenleven. Aan de andere kant dat normale gezinsleven. Lukt Ja, dat? maar dat was misschien juist een leuke combinatie. Als ik thuis was, dan ging ik gewoon voetballen met de jongens. Waar ik van tevoren ook mee voetballen ben geweest. En dat werd eigenlijk zeer normaal gehouden. Dus, en dat vind ik wel goed van niet alleen mijn ouders, maar het gehele team. Dat ze me gewoon probeerden een beetje normaal te houden. En het is ook niet zo geweest dat ik alleen maar op pad was of onderweg was. In Nederland was het zelfs in het begin heel moeilijk. Er was toen een arbeidsinspectie. En je mocht niks, hè? Ik mocht in Nederland bijna niks. Dus als ik op televisie was, was het eigenlijk ook weer heel stom. Dan stond ik in Brussel ergens voor de camera. En dan gingen ze gewoon doorprikken naar Nederland en dat mocht wel. Dus het was allemaal zo'n beetje. Ik heb toen ook het gevoel gehad, of ook mijn ouders, dat ze mij zo'n beetje wouden pakken. Als voorbeeld willen stellen, zo niet. En ik vind dat moet je toch een beetje. Ik vind wel goed dat er een arbeidsinspectie is. Maar ik deed dus iets wat ik heel leuk vond. Ik zong daar een liedje van 3 minuten. En ik ken bijvoorbeeld jongetjes of vriendjes van mij die voordat ze naar school moesten de kranten moesten ronddragen om een beetje geld te verdienen en dit en dat. Dus ik deed iets wat leuk was. En dat werd zo'n beetje bestraft en dat vond ik wel jammer. Toch ging het helemaal los met je, want het was geloof ik in een jaar tijd had je ineens 4 gouden platen aan de muur. Ja, dat ging van begin af aan. Wat ook heel erg leuk is,
En van de andere kant ook wel eens moeilijk is, want ja, het ging zo makkelijk allemaal. Dus ja, je wordt dan ook zelf zo'n beetje makkelijk. Hè? Opeens gingen we dus die Duitse dingen doen en die werden in Nederland ook gevraagd. Ik werd met Ich bau dir ein Schloss, geloof ik, nog steeds op de eeuwige hitlijst. Staat er nog steeds op nummer 2 of nummer 3, dus ongelooflijk met een Duitsstalige plaat. Ik was een van de eerste artiesten die met een Duitsstalig nummer in Nederland hoog scoorde. En wat je dan ook gaat krijgen, ja, als dat ook weer goed gaat en goed loopt, nou dan hoeven we eigenlijk geen Nederlands meer te zingen, weet je. Dacht mijn team toen en ja goed, ik was jong en heb gewoon dat gedaan wat wij samen afspraken. Ich bau dir ein Schloss, so wie im Märchen. Da wohn ich mit dir, dann ganz allein. Ich bau dir ein Schloss, wenn ich ganz groß bin. Da kannst du dann froh und glücklich sein. Der blaue Himmel schaut auf uns herab, sagt dir jeden Tag, wie lieb ich dich hab. Und alle Wolken ziehen so schnell vorbei. Aber Schloss für uns zwei. Ich bau dir ein Schloss, du wirst schon sehen. Bald bin ich schon groß, dann ziehen wir ein, wo Blumen für dich im Garten stehen. Da wird jeder Tag ein Sonntag sein. Der blaue Himmel schaut auf uns herab, sagt dir jeden Tag, wie lieb ich dich hab. Und alle Wolken ziehen so schnell vorbei. Anfang, Schloss für uns zwei. Anfang, Schloss für uns Heb jij in die tijd Nederland eigenlijk een beetje de rug toegekeerd, muzikaal gezien? Misschien wel, maar dat had ook met die, wat ik in het begin al vertelde, met die moeilijkheden te doen die ik toen had. Kijk, het is gewoon niet leuk als je dus, ik weet nog heel goed, toen mocht ik in Limburg, dus in Heerlen, optreden in de Schouwburg. En de Schouwburg was toen alle grote tv-filmen, alle grote bioscoopfilmen werden daar gespeeld en gedraaid. En dat was dan een groot optreden, zelfs voor een goed doel. En ik zou dus de hoofdartiest zijn. En 2 minuten voor mijn optreden, ik stond al achter de bühne, kwamen er 3 heren van de arbeidsinspectie. En die zeiden dan tegen mijn ouders, iedereen mag zingen, maar hij niet. Dus zo ongeveer pakte me weg. En ik weet dat ik heel droevig was, omdat ik trots was. In je eigen stad? Dat mijn vader trots was dat ik daar mocht optreden. Of daar een optreden had. Ja, want we hebben het nu wel steeds over het liedje Mama. Maar je was eigenlijk een vaderskindje. Ik ben altijd zo'n beetje meer, nog vaderkind geweest. Ja, ik heb mijn moeder net zo graag, maar anders.
Een vader is toch weer anders. Daar kun je soms meer dingen mee doen als jongen, als bijvoorbeeld met de moeder. En ik was meer vaderkindje, ja klopt. Ik heb ook eens in Duitsland een liedje zo'n beetje aan hem gewijd. En misschien kunnen we dat in Nederlands ook eens doen, ja. Ik hou heel erg van mijn moeder, maar ook heel veel van mijn vader. Ik hou van Holland, landje aan de Zuiderzee. Een stukje Holland draag ik in mijn hart steeds mee. Daar waar die molens draaien in hun forse kracht en waar de bollen bloeien in hun schoonste pracht. Ik hou van Holland, met je bossen en je hei, jouw blonde duinen in een bonte rij. Op heel deze grote aard, al ben ik van huis en haard, is het kleine Holland mij het meeste waard. Holland, met je koetjes en je weiden, ik mag jou zo gaarne leiden, met je molens aan de riet. Holland, al trek ik naar vreemde stranden en doorkruis ik alle landen, jou vergeten doe ik niet. Ik hou van Holland, landje aan de Zuiderzee. Een stukje Holland draag ik in mijn hart steeds mee. Daar waar die molens draaien in hun forse kracht en waar de bollen bloeien in hun schoonste pracht. Ik hou van Holland, met je bossen en je hei, jouw blonde duinen in een bonte rij. Op heel deze grote aard, al ben ik van huis en haard, is het kleine Holland mij het meeste waard. Der Mond ist aufgegangen, die goldenen Sternlein hängen am Himmel hell und klar. Der Wald steht schwarz und schweigend und aus den Wiesen steigen der weiße Nebel wunderbar. Het ging helemaal los in Duitsland, plaat na plaat, allemaal onderscheiden met eremetaal, zoals dat zo mooi heet. Je schitterde in films. Hoe heb je het beleefd? Hoe ging het? Ja, eigenlijk zo'n beetje als een roes. Ik heb dat niet zo intens beleefd. Het is werkelijk zoals je zegt. Alles wat ik deed werd goud. Of ook de bioscoopfilmen. Dan moest je dus bijvoorbeeld... In Duitsland kreeg je daar zo'n prijs. Dat heette toen de Gouden Leinwand, de Goldene Leinwand. En dat was als je dus meer dan 3 miljoen bezoekers had in die film.
in een half jaar, dan kreeg je zoiets. En al mijn filmen hebben dat gehaald. Wat veel mensen ook niet weten, dat ik dus in Engelstalige landen, dus in het Engels zong. In Canada gouden plaat hebben, in Nieuw-Zeeland, in Australië, in Zuid-Afrika, ja noem maar op. Dus het ging bijna de hele wereld over. En later, ik heb ook bijvoorbeeld later pas tournee gedaan, omdat ik toen gewoon geen tijd had in Australië of in Zuid-Afrika. En heb toen mijn gouden plaat afgehaald daar. Ongelooflijk. In Duitsland kreeg je voor 250.000 verkochte LP's, de grote platen dus, kreeg je een gouden. En ik had er van de eerste al 2,8 miljoen verkocht, dus had ik daarvan al een stuk of 13 moeten hebben. Dus je kunt dat niet meer zo tellen. Ja, en vandaag de dag dan krijg je platin en noem maar op. Als je er eentje meer verkoopt als normaal of er kort tegenaan zit. Dus dat kun je helemaal niet meer vergelijken. Mutter unterm Dach ist ein Nester gebaut. Schau, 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 ja, schau. Dort hat der Dompfer ein Pärchen getraut. Trau, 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 ja, trau. Da sieh nur, wie glücklich die beiden sind. Sie fliegen hin und her, sie fliegen hin und her. Ach Mutter, ach wär ich ein Schwalbenkind. Wie schön das wär, das wär. Aber Haiti, Bumbaiti, es schlafen am Himmel die Schäflein, die braven. Sie ziehen dahin an dem himmlischen Zelt, vergessen den Schmerz und den Kummer der Welt. Aber Haiti, Bumbaiti, Bum Bum. Aber Haiti, Bumbaiti, Bum Bum. Aber Haiti, Bumbaiti, wirst sehen, wie schnell alle Sorgen vergehen. Und bist du auch einsam und bist so allein, bald schauen ja die Engel zum Fenster herein, singen Haiti, Bumbaiti, Bum Bum. Singen Haiti, Bumbaiti, Bum Bum. Aber Haiti, Bumbaiti, schlaf lange. Und ist auch dein Mutter gegangen? Und ist sie gegangen und kehrt nicht mehr heim? Und lässt ihr kleines Bübchen so ganz allein. Aber Haiti, Bumbaiti, Bum Bum. Aber Haiti, Bumbaiti, Bum Bum.
dan de succeskant van het verhaal. Maar bij elk verhaal is ook een andere kant. Want er zijn natuurlijk ook hele vervelende dingen geweest. Tot met bedreigingen aan toe. Je hebt zelfs soms bedreigingen van fans. Hè, die eerst grote fans zijn. En dan zeg je bij bepaalde dingen, dit gaat me te ver, dit wil ik niet meer. Dan worden diezelfde fans, die worden dan vijand. En er was ook eens iemand, zo'n halve garen, zo'n gek, die bij ons in het huis binnenkwam. Dus toen ik dan met een vriendje zat te spelen. Ja, en die dan zo'n beetje op overval deed, wat we later pas hoorden. Dat hij ook maar een alarmpistool bij zich had. Maar het zag wel uit als echt voor ons toen. En ja, ik en mijn vriendje, we hebben ons toen vrij kunnen maken. En die gek die liep dan gewoon door het huis en dan met dat ding achter. Dat was gewoon... Ja, iemand die dacht, bij ons wordt hij James Bond of zo. En dan is een politieagent naar binnen gegaan en die dacht ook dat hij een echte pistool had. En die heeft hem toen 3 keer in zijn bovenbenen geschoten. Maar wat doet dat met een jongetje die gewoon met zijn vriendje aan het spelen is? Die goed kan zingen, meer is het niet, laten we eerlijk zijn. En dit soort dingen gebeuren. Ja, dat gaat dan eigenlijk een beetje te ver. Dat gaat een beetje te wijd. En dan vraag je ook af... Hoe kan dat? Hè? En dat zijn dan echte nare dingen, maar ik heb er niet te lang bij stilgestaan. En we hebben dat eigenlijk ook zo'n beetje weggeduwd, weggehouden. En dat ging vlug voorbij. Er zijn veel meer leuke dingen gebeurd. Dat is meestal zo als nare dingen en die vergeet je heel vlug. Alsjeblieft, heel lang bij ons, net zo lang als u leeft. U hoort bij mij, u bent van mij. Niemand als ik die zo'n omaatje heeft. Ik heb een lieve oma, ik ben haar lieve vent. En dikwijls zegt mijn mami dat oma mij verwent. Dan glimlacht oma even en geeft mij gauw een zoen. En zegt dan tegen mami, ik kan het nu nog doen. Omaatje lief, blijf alsjeblieft heel lang bij ons, net zo lang als u leeft. U hoort bij mij, u bent van mij. Niemand als ik die zo'n omaatje heeft. Soms strijkt zij door mijn haren en zegt dan tegen mij: eens was jouw lieve papi precies zo oud als jij. En als mijn mami boos is en daarvoor reden heeft, dan knipoogt oma even omdat zij mij vergeeft. Omaatje lief, blijf alsjeblieft heel lang bij ons, net zo lang als u leeft. U hoort bij mij, u bent van mij. Niemand als ik die zo'n omaatje Ganz leis und sacht der Regen fällt und ich steh am Fenster und so grau ist die Welt. Liebe Sonne, lach doch wieder, mach doch fröhlich meinen Sinn. Schau auf unsere Welt hernieder, weil ich sonst so traurig bin. Liebe Sonne, lach doch wieder, alle warten ja auf dich. Dann erklingen frohe Lieder, liebe Sonne, schein
ganz bös mit mir, nehm ich deine Hände und sag zärtlich zu dir, liebe Sonne, lach doch wieder, mach doch fröhlich meinen Sinn, schau auf unsere Welt hernieder, weil ich sonst so traurig bin. Liebe Sonne, lach doch wieder, alle warten ja auf dich, dann erklingen frohe Lieder, liebe Sonne, schein für mich. Und bist du einst nicht mehr bei mir, sag ich nur ganz leise, grad als wärst du noch hier. Liebe Sonne, lach doch wieder, mach doch fröhlich meinen Sinn, schau auf unsere Welt hernieder, weil ich sonst so traurig bin. Liebe Sonne, lach doch wieder, alle warten ja auf dich, dann erklingen frohe Lieder, liebe Sonne, schein für mich, liebe Sonne, schein für mich. Je noemt het al, er is een nieuwe Nederlandstalige cd. Meer dan 40 jaar heb je niks van je laten horen. Ja. In het Nederlands. Is ook weer zoiets. Je hebt je meer gefocust op het buitenland, maar dan kom je toch na 40 jaar denk je... Nee, weet je wat het is? Ik ben eigenlijk zo'n beetje lui. En ik heb altijd iemand nodig die zegt, Hein, wat vind je ervan als we dat en dat doen? En Jan Zwarteveen was de man dus die mij zo'n beetje, gezegd heeft, Hein, wat vind je ervan als we nu een Nederlandstalige cd maken? Toen heb ik tegen Jan gezegd, als jij denkt er is behoefte aan, graag, ik wil het graag doen. En Jan is dan iemand die gelooft eraan en die doet er ook iets voor. En zo iemand heb ik dan nodig die dat voor mij doet, want ik kan mezelf heel slecht verkopen en wil dat ook niet. Dus als Jan er misschien voor 10 of 20 jaar geweest was, had ik het ook al gedaan. Toen je dan besloten had om dat proces in te gaan, om een nieuw Nederlandstalig album te maken, zit daar ook een gevoel bij van, ik heb nog een rekening te vereffenen met Nederland? Nee, ik heb helemaal niks. Omdat je zo lang weg geweest was? Ik heb helemaal geen rekening te vereffenen, helemaal niks. Ik vind het gewoon leuk om te doen. En zoals gezegd, wat ik op het moment heel fijn vind, dat ik echt trouwe fans heb. Ja, en dat het zo positief allemaal aangenomen wordt, is gewoon leuk. De tijd die vervloog, zoals stof op de wind. En als ik terugdenk, zie ik weer dat kind. Ons café met de jukebox, mijn liedjes van toen. Mocht ik kiezen, dan zou ik het zo overdoen. Ik zeg dank u voor alles, ook voor uw kritiek. Ik zeg dank voor een leven gevuld met muziek. Ja, u hebt me doen stralen als een ster in de nacht. En ik hoop dat ik ook nog plezier heb gebracht. Vaak was ik geroerd door applaus of een brief, een gemeend compliment. Alles is me zo lief. Ik weet, showbiz is vluchtig, maar u bleef me trouw. Daarom draag ik dit lied speciaal op aan jou. Ik zeg dank u voor alles, ook voor uw kritiek. Ik zeg dank voor een leven
gevuld met muziek. Ja, u hebt me doen stralen als een ster in de nacht. En ik hoop dat ik ook nog plezier heb gebracht. Ja, u hebt me doen stralen als een ster in de nacht. En ik hoop dat ik ook nog plezier heb gebracht. En ik hoop dat ik ook nog plezier heb gebracht. Blijf bij mij vannacht. Ik weet het zijn gestolen uren. En al mag het niet bestaan, laat de nacht zijn gang maar gaan. Blijf bij mij vannacht. We weten dat dit niet kan duren. Vergeet de wereld om ons heen, want alleen is maar alleen. Ik voel het jagen van mijn hart. Dit spel dat is taboe. En dit verlangen maakt me bang. We horen aan een ander toe. Je handen branden op mijn huid. Je fluistert zachtjes in mijn oor. Nee, helder denken gaat niet meer, nu ik me zo in jou verloor. Blijf bij mij vannacht. Ik weet het zijn gestolen uren. En al mag het niet bestaan, laat de nacht zijn gang maar gaan. Blijf bij mij vannacht. We weten dat dit niet kan duren. Vergeet de wereld om ons heen, want alleen is maar alleen. Blijf bij mij vannacht. Ik weet het zijn gestolen uren. En al mag het niet bestaan, laat de nacht zijn gang maar gaan. Blijf bij mij vannacht. We weten dat dit niet kan duren. Vergeet de wereld om ons heen, want alleen is maar alleen. Vergeet de wereld om ons heen, want alleen is maar alleen. In die 40 jaar dat je niks in Nederland gedaan hebt, ben je de Nederlandse muziekwereld altijd wel een beetje blijven volgen?
Of heb je daar de mogelijkheid niet weinig. Wat ook is, ik volg ook in Duitsland heel weinig zo dingen en zo. Meestal als ik erin zit. Maar dat is misschien ook het goede dat je dan ook zo'n beetje op de grond blijft staan. Ik leef in geen showwereld. Mijn show is als ik op de bühne sta, als ik platen maak en dit en dat. Als ik thuis ben ik toch een iets andere mens. Dat gaat dan niet gewoon door dat ik thuis gesminkt rondloop of dit of dat. Dat zie ik er soms uit. Dan zou je zeggen, je moet die jongens een nieuwe broek kopen of zo. Want eigenlijk heel normaal. En dat vind ik wel goed, dit verschillende dingen zijn dat voor mij. Maar wat is dan het verschil tussen de Hein op het podium en de Hein die thuis de vader dan is Hein toch een beetje anders. Hein is dan iets chiquer gekleed meestal. Hein is dan gesminkt. Hein gewoon niet zoals thuis. Gewoon anders. Thuis ben ik heel normaal. Maar nu ben je dus weer terug in de Nederlandse muziekwereld na ruim 40 jaar. Hoe ben je daar weer ingestapt? Was er veel veranderd? Als je het vergelijkt met vroeger, dat kan het niet anders. Nou, het is natuurlijk enorm veel veranderd. Maar dat is in Duitsland ook. Kijk, alleen al om je cd's te verkopen moet je natuurlijk ook in de winkel staan. En vroeger was in ieder klein dorpje was er een kleine platenwinkel of dit of dat. Nou heb ik het grote geluk gehad dat... ik noem de naam niet, maar dat een grote winkelketen dus ook die plaat in hun huishouds, die doen in huishoudsmiddelen. Ik denk, nou weet iedereen wie ik bedoel. Ja, en dat is een geluk dat die dus dan meewerken en dat je dan de kans ook hebt dat aan de mensen te presenteren. Want je kunt nog zo'n leuke cd maken, als je die alleen maar maakt om te maken en ze niemand hoort, dan is dat ook weer jammer. Ik kan me voorstellen, je bent dan ruim 40 jaar in het buitenland actief geweest. Op een gegeven moment is die nieuwe Nederlandstalige cd er weer. Dan komt de dag dat die in de winkels ligt. Ja, het was heel spannend. Het was heel spannend. Het was eigenlijk weer zo'n beetje als vroeger. Hè? En komt dat ding ook nog eens binnen, zonder dat er een singeltje of wat dan ook is. Zonder dat er iets gemanipuleerd wordt op 31 in de Megatop 100. Dus dat is gewoon mooi. Dat is fantastisch. Dat is toch dat wat ik zeg. Ik voel me zo'n beetje thuis en ook weer zo omarmd van de mensen. Ja, de album heet ook Thuis. Ja, heel toepasselijk vind ik. Ja, dus er is weer een cirkel rond. Zo ongeveer, ja. Zo zou ik kunnen noemen. Ik ga ook weer verder en nu worden er weer nieuwe Nederlandse platen gemaakt. Motel unterm Dach ist ein Nest dort gebaut. Schau, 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 ja, schau. Dort hat der Dompfaff ein Pärchen getraut. Trau, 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 ja, trau. Da sieh nur, wie glücklich die beiden sind. Sie fliegen hin und her, sie fliegen hin und her. Ach Mutter, ach wär ich ein Schwalbenkind. Wie schön das wär, das wär. Auf und ab, kreuz und quer, fliegt ein Schwalbenpärchen her, ohne Rast und Ruhe. Lieselchen, Lieselchen, munter wie ein Wieselchen, schaut so gerne zu, die sonst doch immer singt und lacht. Ist heut ganz still und hat sich dann ganz sacht gedacht. Immer zu, wie die Schwalben ohne Ruhe, ob das glücklich macht. Mutter
unterm Dach ist ein Nestor gebaut. Schau, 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 ja, schau. Dort hat der Dompfach ein Pärchen getraut. Trau, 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 ja, trau. Da sieh nur, wie glücklich die beiden sind. Sie fliegen hin und her, sie fliegen hin und her. Ach Mutter, ach wär ich ein Schwalbenkind, wie schön das wär, das wär. Nou, dan is dit het einde van de special. Ontzettend bedankt. Graag gedaan. En tot de volgende keer. Goed, oké. Dag. Hoi. Hoi. Manchmal schau ich dich an und dann denke ich daran, dass ein Tag kommt, an dem ich von dir gehe. Und dann wird's mir so schwer, als wenn's schon heute wär. Scheiden tut's so weh. Einmal sag ich Ade, wenn ich dann von dir geh. Aber scheiden tut's so weh. Manchmal sitzt du bei mir und dann sage ich zu dir, dass ich immer